Iets aan oorlogen maakt de mens tot wat hij is. Als een mannetjesleeuw achterwaarts betekenis had, was de geschiedenis duidelijk. Brul wanneer je kunt. Neuk wanneer je kunt. Dood wanneer je kunt. Sterf wanneer je moet. Ook in de laatste ethische mens is oorlog een apart organisme. Maar zelfmoord is geen oorlogshandeling. De oorlog sterft uit. De rest is archeologie.